Ik heb intussen een tweede schermpje toegevoegd, omdat dit gevraagd was om dat zo te doen. En nu kan ik dus weer verder gaan. In dit venster komt er een filmstrip tevoorschijn en die filmstrip die gaan we ophalen uit een project dat we eerder maakten. Daarvoor gaan we naar het project panel, daarin klikken we 2 keer en dan gaan we naar het project filmstrip en daar kies je dan het project zelf, project filmstrip, de AIP. Daar dubbelklik je op, dan wordt dit geïmporteerd. Het project wordt geïmporteerd als een mapje. En dat mapje kan je openklikken met het pijltje dat ervoor staat. En dan zie je daarin welke mappenstructuur dat je in dat project aangemaakt had. Onderaan zie je dan ook de verschillende composities. En de compositie die wij nodig hebben is filmstrip verticaal. Dus die filmstrip verticaal die breng ik over naar de tijdsbalk. En daar kies je zelf op welke plaats dat je hem wil invoegen. Als ik hem achter het scherm wil zetten, dan sleep ik hem natuurlijk onder de shape layer die het scherm voorstelt. Dus op die manier voeg ik hem in. Ik ga dan nog eens op S drukken om deze te schalen. En ik ga ook nog eens op P drukken om de positie aan te passen. En hij mag rechts van de persoon komen te staan. Op deze manier. Dan is het ook nog de bedoeling dat we deze gaan uitknippen. Dus dat enkel de filmstrip zichtbaar is binnen het scherm en niet hierboven en hieronder. En daarvoor zullen we gebruik gaan maken van trackmats. En we gaan daarvoor eerst een referentiekader tekenen. Dat doen we hier zo met de rectangle tool. Die selecteer ik. En ik ga dan naar het tijdsbalk. Ik zorg ervoor dat er niets geselecteerd is. En dat doe ik door op een lege plaats te klikken in de tijdsbalk. En dan ga ik een rechthoek tekenen die even hoog is als dit scherm. En die eigenlijk ook de persoon zelf mag bedekken. Zo. Want dit is de zone waarin dat die filmstrip zichtbaar mag zijn. Dus die heb ik nu getekend. Dat is mijn shape layer 3 geworden. Die shape layer die ga je vlak boven jouw filmstriplaag moeten leggen, want dat is jouw schabloontje waarom dat je deze laag zal uitknippen. Dan ga ik naar mijn filmstrip verticaal laag. En dan druk ik op toggle switches modes in mijn geval, omdat ik de modus niet zie. En dan kies ik bij trackmat voor alphabet shape layer 1. En dan wordt deze weer zichtbaar en dan zie je dat de boven- en de onderkant is weggeknipt. Dus dit is alvast goed. Nu moeten we deze filmstrip nog in beeld laten komen. Dus daarvoor moeten we eventjes naar het juiste moment gaan waarop dat de persoon de filmstrip in beeld trekt. Oké. En dat was hier al voorbij zo te zien. Daar is die. Zie, dat moment heb je. Hier komt hij al terug naar beneden. Dus daar trekt hij de filmstrip in beeld. Ik ga mijn filmstrip in dat geval ook een beetje verplaatsen naar links. Dat hij wat gelijk komt met de hand. En dan ga ik ook nog opschuiven naar boven met het pijltjestoets naar boven. Aangezien dat de hand op dit moment nog buiten het scherm is, mag er niets zichtbaar zijn. Zo, en nog iets hoger voor de zekerheid. En dan druk ik de stopwatch voor position in. Ik ga een keyframe verder. Hier is er nog iets te zien. Ik ga nog een keyframe verder. Nog één, nog één, nog één. En nu komt de vinger binnen. Dus nu kan ik mijn positie hier opschuiven. Dat die meekomt. Dat die de vinger volgt. En dan ga ik weer met page down eentje verder. En trek ik de filmstrip naar beneden, page down, met de pijltjestoetsen trek ik de filmstrip weer naar beneden, weer page down. En ik trek de filmstrip met de pijltjestoetsen weer naar beneden, page down. Hop, weer naar beneden, page down, pijltjestoetsen naar beneden, page down, pijltjestoetsen naar beneden, page down, pijltjestoetsen naar beneden, page down. Hoppakee. En dan mag die zo gaan. En dan doe ik nog een aantal keer page down. Nu is die beweging met de vinger afgelopen. En dan laat ik hem nog wat verder vooruit rollen. Dus dan heb je het volgende effect. View. En
En zo worden ze in beeld gesleept. Dan komen we aan het volgende. Yep. Hier wordt een afbeelding genomen. Dat moment heb ik nodig. En daar wordt die afbeelding, in dit geval van de tijger, eruit genomen. Dat komt uit die compositie verticale filmstrip. Dus ik zou eigenlijk moeten gaan werken in die compositie, maar ik zou hier ook willen zien wat hier gaande is en blijft. Dus wat doe ik? Ik ga een nieuw compositievenstertje openen. Dat doe ik door hier bovenaan te klikken en hier kies ik voor New Comp Viewer. Dan heb ik twee compositievenstertjes naast elkaar. Op dit moment staat er hetzelfde in, maar dat is natuurlijk niet de bedoeling. Die filmstrip verticaal die zou in een van die twee venstertjes moeten staan. En dat is perfect. Dan zet ik dit venstertje op slot. Dit staat ook nog op slot. Dat wil zeggen dat ik ondertussen in de tijdspannen kan klikken op wat ik wil, maar die twee lagen die blijven zichtbaar. Dus dat zit alvast goed. Zometeen ga ik ook een probleem krijgen met die filmstrip, want ik wil daar mijn afbeelding van de tijger, dat is deze, die wil ik daaruit gaan slepen, maar deze compositie is te smal. Dus als ik die uitsleep tot en met hier, ja, dan stopt het. Dus ik ga deze compositie eventjes aanpassen. Ik klik erin en ik ga naar Composition en naar de Composition Settings van filmstrip verticaal en die breedte daarvan maak ik bijvoorbeeld 3000 pixels. Dan is die zeker breed genoeg. Dan is er geen probleem meer. En dan kunnen we verder gaan. De animatie van het beeldje dat vastgenomen wordt en dan voor de persoon getoond wordt. Ik ga eerst en vooral op zoek naar welke afbeelding dat is. Daarvoor neem ik de selectietool en dan ga ik kijken hier in de filmstrip. Ga ik klikken op het beeldje. Maar hij neemt de filmstrip zelf, hij neemt niet het beeldje, dus dat gaat mij niet veel helpen. Ik ga met de oogjes de lagen aan en uitzetten en dan zie ik welke dat is. En ik zie al meteen dat het deze laag is. Bij mij is het laag 6, de afbeelding en de bijhorende shape layer. Aangezien dat ik die allebei moet gaan bewegen, animeren, omdat dit een maskertje is dat ligt op deze afbeelding, ga ik deze twee lagen aan elkaar verbinden, met elkaar linken via de pickwhip. Hoppakee. En dan hoef ik enkel maar mijn shape layer 6 te gaan animeren, want die is het begin. Die staat bovenaan, omdat ik daar de volgende laag aan gelinkt heb. Dat is al oké. Dan ga ik bij mijn shape layer 6 ga ik mijn ankerpuntje ook verleggen. En daarvoor kan ik hier best wat gaan inzoomen, naar een 100% bijvoorbeeld. En hier zo moet het dan zijn. Ik ga mijn ankerpuntje hier in de linker benedenhoek leggen. Daarvoor neem ik de pen behind tool. En dan moet ik weer terug wat gaan uitzoomen. Zo. De pen behind tool die neem ik om het ankerpuntje in die hoek te leggen. Want straks neemt die persoon dat vast met zijn rechterhand. En dan wil je dat gaan vergroten vanuit deze hoek. Want deze hoek heeft hij vast in zijn rechterhand. Hoe gaan we dat doen? We gaan het ankerpuntje dus verleggen. We zien dat op dit moment niet. Dus wat doe ik? Ik zet toggle switches modes terug op de switches. En ik ga 3D inschakelen. En als je 3D inschakelt, dan zou je ergens op het scherm, dit moeten te zien krijgen. Dat is jouw ankerpunt. En dat ga ik dan hier mooi linksonder in de hoek leggen. Dat is omdat ik zo meteen dus ga verschalen. En nu, wat we nu gaan doen, is die shape layer 6 animeren samen met de hand. En wat ik daarvan ga animeren is in eerste instantie de positie. Dus ik druk op P en ik druk de stopwatch voor position in. En dan ga ik met page down, dat gaat wel heel erg verder achterin, wat verder weg. En hup, daar komt die. En dan pas ik de positie aan. En ik ga dat weer doen met de pijltjes toetsen. Zo, dan weer page down. En met de pijltjes toetsen mee. Weer page down. Met de pijltjes toetsen mee. Page down. Met de pijltjes toetsen mee. Page down. Hoppakee. Page down. En met de pijltjes toetsen erbij. Page down.
En page down. En page down. En weer page down. En de pijltjes toetsen weer. En daar flitste hij eventjes. Page down. Page down. En de pijltjes toetsen. En weer page down. En de pijltjes toetsen. En dan zie je dat die andere hand daar ook verschijnt. En dan moet ik eventjes wachten, want ik hoor dat de computer aan het laden is. En dan kunnen we weer voort. En telkens met page down. En daar blijft hij staan. Lijkt het toch. Voilà. Oké, goed. En dan gaan we nog eens kijken, want ik moet ook nog een beetje schalen. Je ziet hierachter zit de andere hand en hij zou zo groot moeten zijn als de andere hand. Dus gaan we eens kijken hoe dat we dat gaan doen en waar dat we dat gaan doen natuurlijk. Dus hier ben ik begonnen met animeren. Ik ga een stukje terug. En daar op dat moment komt de hand erbij. Dus ik ga op het moment dat hij eruit komt, dan kan ik beginnen schalen. Dat hij niet meer in dat rooster zit. Dus dan klik ik op de shape layer. Ik druk op S voor schalen. Ik klik op de stopwatch voor scale. En ik ga iets verder. En daar zie ik de hand verschijnen. Dus daar ga ik nu verschalen. En dan gaan we eens kijken. En dan komt hij daar mooi tussen te zitten. Eventjes opslaan voor alle veiligheid. En dat was een behoorlijke beweging zo te zien. Ups. En dan gaan we eens kijken wat dit geeft. En ik zit in die filmstrip verticaal te kijken, dus ik ga eventjes naar holografische computer. Dat geeft nou net iets mooier beeld. Voilà, daar komt hij in beeld. Daar gaat hij eruit. Yay. Ja. Oké, en dan wordt hij vergroot en getoond tussen de handen.